een hapje. Neem een hapje McDonald's. Hey. Doe even lekker, joh. Die gaat echt kotsen. Dat is gewoon zo. Je bed? Ik heb geen bed. Waar slaap je dan? Als jullie onze vorige woonkamer nog kunnen herinneren, er is in een en ander wat veranderd. Maar ook in combinatie met dat ze het niet zo fijn maakt. Ik weet niet wat jij drinkt. Benzine of zo. Hey, het is niet heel normaal namelijk dat dat gras er zo uitziet als je er hebt geplast. En kijk, zoals dit. Ja, deze valt er nog wel mee, maar je ziet dat er zo'n zwart gaatje in zit. Ja, je kan de dag niet beter beginnen dan een McDonald's bordje. Krantje voor de neus. Hoe voelen we ons, jongens? Heel slecht. In tegenstelling tot Jelmer weer heel goed. Ja, dat is waar. Jelmer die heeft net flink gekost. Ik heb nog niet wat beeldmateriaal te kunnen krijgen. Jelmer zit nog even buiten. Die is nog even aan het acclimatiseren van een heftig avondje uit. Ja. Oh jongen, ik klikte die tent uit. Het is weer veel te vroeg. Het is echt heel vroeg. We zijn veel te laat naar bed gegaan voor dit. Dat is niet handig. Dat moeten we niet meer doen. En daarom zitten we hier, want dan kunnen we wel lekker de maagje vullen. En dan lekker die bodem opnieuw eroverheen. Lekker groeien. Dat ja, lekker groeien. Ja. Lekker van Mackie. Lekker man. Waar gaat ie? Oh, jongens, daar komt een wilde en verslagen Jelmer van buiten gelopen. Even frisse lucht gehaald. Kijk dan. Hij heeft het slecht, jongen. Oh, neem een hapje. Neem een hapje McDonald's. Hey, doe even lekker, jongen. Die gaat echt kot zelf. Dat is gewoon zo. Arm, jongen. Oh, wat lekker, dankjewel. Kijk, daar is mijn ontbijt. Oh, dit gaat lekker smaken. Oh, jongens toch. Hey iedereen, leuk dat jullie dus kijken naar weer een gloednieuwe vlog. We waren de dag goed begonnen door proberen de kater weg te eten. En ik moet zeggen, ik heb heerlijk gegeten bij de Mackey. Even lekker zo'n McBacon en egg, zo'n McMuffin bacon egg. Oh, gewoon een lekker broodje gebakken ei in de vroege morgen. Wat lekker. Jullie hebben in de vlog van gisteren kunnen zien dat we uit zijn gegaan naar Club Index. Club Index is een club in Duitsland en het is helemaal uit de klauwen gelopen in een goede manier. Ik heb zo hard gelachen met die gasten, jongen. Het gaat echt helemaal nergens broken. Die gasten die zijn nu lekker richting huis. Ik ben zelf ook al eventjes onderweg, want het is voor mij 2,5 uur rijden. Het is echt verschrikkelijk om dan in je eentje eigenlijk brak in de auto te zitten. Maar ja, hoort erbij. Je maakt de keuze en dat is zuipen en ik rijd niet. Maar ik ben nog zo aan het nagenieten van gisteravond, jongen. Ik heb zo lekker lopen dansen, zo lopen lachen om die verre, jongen. Wat is het toch ook een gekke kerel. Het is echt heel verschrikkelijk, maar... Oh, je komt me af en toe echt opvegen. En verder, heel veel Nederlandse matties gemaakt. Ik ben al dus wel vaker bij Club Index geweest. En eigenlijk, meer dan de helft wat daar komt is gewoon Nederlands. Ondanks dat het in Duitsland zit. Maar het is zo leuk dat je daar verschillende zalen hebt. Je kan gewoon heen naar een zaal lopen waar je zin in hebt qua muziek. Je kan house muziek. Je hebt de Panic Room, daar heb ik ook nog gestaan. Dat is echt alleen maar hardstyle en dikke beukers. Je hebt ook nog een beetje een chill lounge. Heb je buiten nog een paar chillplekken en het is zo goed geregeld allemaal. Je krijgt gewoon bij binnenkomst krijg je een kaartje, een soort strippenkaart. Dan kan je binnen overal zeg maar betalen met die strippenkaart. En pas als je weggaat dan betaal je bij de deur. Maar ik heb de hele avond gezopen, ik ben 3 tientjes kwijt. Dat is toch niet normaal. In Nederland ben je 3 tientjes kwijt voor 3,5 pils. En hier kan je gewoon de hele avond zuipen. Het is echt prachtig. Oh. Maar ja, het is wel even taai hoor, zo lang terugrijden en met weinig slaap en een kater. Ik moet zeggen dat het eten me wel goed heb gedaan, maar was nog eens een vrij heftig ritje. Zo jongens, we zitten nog steeds of alweer in de auto en ik heb even snel opgefrist thuis en ik ben nu een soort van aan het haasten om naar Ruben te gaan. We gaan namelijk de Formule 1 kijken, maar dat begint om precies te zijn over 6 minuten en ik ben er nog niet eens. Maar het is nog ongeveer 3 minuten rijden en dan heb ik 2 minuten om te gaan zitten en dan kan ik 1 minuut even buiten of op adem komen en dan als het goed is redden we het. Ik denk het wel, maar ik weet het niet zeker. Maar... ik denk het wel. En nog meer paniek, want mijn tank is meer dan leeg. Zie je dat streepje er onderin? Hij zit op zijn reserve. Dat is echt 40, maar dat is geen 40 kilometer actieradius meer. Dat is echt 10. Nou is het nog maar 3 kilometer naar Ruben, dus dat komt wel goed. Maar ja, dan moet ik daarna wel zo snel mogelijk naar tanks. Maar dat maakt niet uit. We gaan er eens kijken. Let's go! Hoe gaat hij in de eerste bocht? Oh, hij blokt Leclerc meteen, maar Leclerc sluit aan. Pak ze dat daar goed. Checker Perez aan de buitenkant. Lewis, zo! Spin bijna! Raakt daar Carlos Sainz. En Lewis Hamilton had daar wel echt een moment. Dan het omhoog duiken en Sol zit daar. Zo, dat was een mooie race. Vond je dat ook een mooie race? Hoi. Mooi. Heel mooi. Zo, we zijn 1,5 uur verder. We hebben heerlijk de race gekeken. Maar het is weer tijd om door te gaan. Ik heb niet verder heel veel van de race gefilmd. Omdat we dan lekker rustig op de bank zitten. En dan krijg je copyright. En dan krijg ik inderdaad copyright op de beelden. Dus ik heb alleen het stuk van de start erin gelaten. Ruben die gaat weer richting zijn ossootje. Want jullie hebben van de week in de vlog natuurlijk kunnen zien dat we daar zijn geweest om te klussen. Maar er is in de tussentijd nog meer veranderd. Maar dat komt binnenkort vast wel een keer dat in jullie kan laten zien. Met je vloertje ligt erin. Vloertje. En je eerste meubilair. Ja. Wat fijn gozer. Nu heeft hij een
Nou, een hele container aan spullen op zijn rug. Nee, ja, het kleren. Kleren? Maar wat moet er nou nu nog allemaal die kant op dan? Mijn salontafel. Ja. Mijn eetkamerstoelen. Je bed? Ik heb geen bed. Waar slaap je dan? Mijn matras. Gewoon op de grond? Ja. Oh, mannetje. Eén voordeel, als je iemand over de vloer hebt, horen je buren het niet. Wat? Zei ik dat? Nee. Nou ja, ga jij lekker naar huis? Doe ik dat ook. Horen jullie dat? Dat is de oven die aanstaat. Ik heb namelijk even heerlijk een pizzaatje gehaald bij de Jumbo in het dorp. Want de supermarkt is weer open. Dus we kunnen weer lekker boodschappen doen. Oh, wat fijn. Wat fijn, wat zalig. Maar ik eet hem eentje, dus ik heb even een lekker pizzaatje gehaald. Die ga ik zo meteen lekker in de oven houden als de oven warm is. Want die is nu dus aan het voorvormen. Maar jongens, er is nog iets veranderd de afgelopen tijd. Want ik film meestal niet heel vaak in huis, omdat ik natuurlijk vaak in het boetje ben. Als ik in huis film, dan moet je maar net zien dat ik de woonkamer gefilmd heb. Maar voor de oplettende kijker, als jullie onze vorige woonkamer nog kunnen herinneren, er is in een en ander wat veranderd. Want we hadden natuurlijk de bench van Ruby, die stond, ja, ik zal zo meteen de camera voor jullie omdraaien, maar die stond zeg maar hier zo bij ons op de hoek. Maar dat ding was zo lomp en we merkten ook aan Ruby dat ze die bench gewoon niet heel fijn vond. Het voelde voor haar niet prettig en het moet voor haar wel een soort eigen huisje zijn, een eigen thuis, een eigen slaapplekje. En niet een plek waar ze het idee heeft dat ze daar moet zitten voor straf. Dus, er is een nieuwe bench gekocht, maar toen dachten mijn ouders gelijk, weet je wat, we maken een hele nieuwe indeling van het huis. Nou, niet het huis, maar van de woonkamer. Het is nogal veranderd, moet je maar opletten. Hoppatee, het is gewoon 180 graden omgedraaid. De tv stond eerst altijd daar, de bank zat in deze hoek en dan stond hier die grote lompe bench. Hij was inderdaad dus lomp en groot, maar ook in combinatie met dat ze het niet zo fijn vond. Ja, het gaat over jou. Mag ik even mijn verhaal afmaken? Ja. Kijk, ik zet dus een nieuwe bench, maar ik laat je er wel uit, schat. Hey, gaan we even lekker naar buiten. Hey, liefje. Kom maar. Kom maar. Gaan we lekker naar buiten. Kom maar. Ja. Kom, gaan we een plasje doen. Je kan je trucje nog. Huppatee. Ik weet nog steeds niet waarom, maar jullie zien al die vlekken in dat gras. En dat komt dus door die plasjes van Ruby. Maar ik weet niet wat jij drinkt. Benzine of zo. Hey, het is niet heel normaal namelijk dat gras er zo uitziet als jij daar hebt geplast. Gekkie. Hé? Eh? Hallo. Ah, zo blij dat je even lekker mag rennen en springen en doen, hè? Ja. Oh, en ik lust inmiddels wel wat, jongens. Want voor jullie is het een paar stukjes terug dat we nog die Mackie naar binnen aan het werken waren. Maar inmiddels is het alweer avondetentijd. Dus ik heb echt zin in deze pizza. Dat is ongelooflijk. Kijk nou. Och, dit is toch een delicatesse. De American... Hoe heet dit ding? Big American Texas Pizza. Nice and crunchy. Lekker dik. Ruben haat het. Ik hou ervan. 13 minuutjes. Zo. Nu kunnen we wachten. Hey. Ik slok niet per ongeluk. Nu kunnen we lekker wachten tot de pizza klaar is. Hey, doe eens laag. We zijn dit nu zeg maar aan het aanleren. Dus ze kan zit, kan ze heel goed. Doe zit. Goed zo, rustig. Rustig. Maar ze doet nu dus heel veel springen, maar dat is super vervelend als je mensen ontvangt thuis. Het is natuurlijk een soort vorm van blijdschap, maar ja, als je in de tuin hebt gelopen en ze vieze pootjes en dat soort dingen, dan hebben de gasten die over de vloer komen gelijk vieze kleding. Dus dat proberen we af te leren. Dat is nog wel een dingetje, want dan is ze overprikkeld en veel te blij en dan denkt ze, ik luister lekker niet naar jou, ik ga lekker springen. Maar dat komt wel goed. Kwestie van tijd. Oeps, het was weer zover. Ik had een hapje genomen, toen dacht ik, oh, ik moet deze nog filmen. Maar jongens, hier ga ik heerlijk van genieten. Pizzaatje, lekker drinken erbij. Komt ie aan. Ja, kijk dit uitzicht dan even, jongens. Wauw. Lekker ondergaand zonnetje. Hier een hondje die heel erg op zoek is naar een nieuw stukje fruit. Het is zo gek. Ik heb het al eerder in de vlog verteld, maar Ruby, we hebben een perenboom en een appelboom in de tuin. En een bramenstruik. Ik weet niet wat ze heeft. Ze is volgens mij vegetarisch, want ze vreet alleen maar fruit. Het is echt heel verschrikkelijk. Als ze buiten is... Kijk, ze is nu ook weer peertjes aan het zoeken. Peertjes onder de auto vandaan. Ja, is die lekker? Is die lekker? Als ze dan een keuze gemaakt heeft, dan gaat ze gewoon ergens liggen en dan gaat ze gewoon dat peertje opeten. Hetzelfde met de appels. En zelfs met die bramenstruik pakt ze gewoon letterlijk die tak vast. En dan trekt ze een paar bramen los en die eet ze gewoon op. Hey. Heb jij een obsessie met fruit of zo? Nee, het is wel heel gezond voor je. Allemaal vitamintjes. Het is wel een beetje gek, want je bent een hondje. Je hoort niet zo vaak dat hondjes zoveel fruit eten. Maar jij wel, jij bent er niet vies van. Het enige ding is wel waar we dan heel erg op letten is, zeker met het warme weer. En ja, we raken nu richting het einde van de zomer. Mijn hartje zomer, als die peertjes bijvoorbeeld nog in de boom hangen, dan gaan al die wespen erin zitten. Die maken gaatjes. Ik dacht, misschien kan ik wel eentje vinden met wat van die gaatjes erin. En kijk, zoals dit. Ja, deze valt er nog wel mee, maar je ziet dat er zo'n zwart gaatje in zit. En dan gaan dan die wespen in zitten. Nou, ik snap dat je een peertje lekker vindt, maar een peertje met wespen lijkt me nou niet heel nice. Dus dat proberen we dan een beetje in de gaten te houden. Dat er niet te veel van die peertjes nog lagen met gaatjes erin. Of met wespen, die steekdingen. Hè? Anders krijg je een opgezet bekkie als je gestoken wordt door een wepsie. Dat moeten we niet hebben. Hey, doei. Ja, en met die zonsondergang, jongens en meiden, dames en heren, is dat ook gelijk het einde van deze dag. Het was echt... Ik heb vanmorgen zo hard gelachen nog met die gasten van Twin Carp en...
Ja, alleen als ik eraan denk, moet ik er al lachen. Maar en om verder, echt een topgozer. Mega erg meegelachen. Vanmorgen dus best wel pittig brak wakker geworden. Maar even goed, nog een mooi dagje kunnen hebben. Dus ik ga lekker op tijd mijn bedje opzoeken, jongens. Want het is 8:30 nog maar. En het is wel ziek dat je nu ook wel het verschil kan zien met hoe snel het eigenlijk alweer donker wordt. Hè? Want een maand geleden was het pas echt om 11:00 pas donker. En nu is het gewoon al bijna midden in de nacht. Ja, ik weet niet wat het is, maar het hoort bij het seizoen, denk ik. Maar goed, jongens en meiden, dames en heren. Ik ga dus lekker mijn bedje opzoeken. En ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze vlog. Mocht je hem even goed leuk hebben gevonden, of even goed. Dat zeg ik meestal als ik een vlog heb die of heel kort is of dat ik niks gedaan heb. Maar mocht je deze vlog leuk hebben gevonden, vergeet het dan niet te belonen met een duimpje omhoog. En hier beneden te abonneren als je niks wil missen van mijn dagelijkse vlogs. Kan ik nog maar één ding zeggen en dat is wel trusten. En hopelijk tot morgen om 5:00 bij een gloednieuwe vlog. Later.